Een aantal medewerkers van zorginstelling Opella heeft de afgelopen week kunnen ervaren hoe het is om te leven met dementie. Stichting Into Dementia heeft een speciale simulator ontwikkeld waarin situaties die voorkomen bij dementerenden worden nagebootst. Deze simulator stond vorige week in Ede, waardoor enkele verpleegkundigen nu een hele ervaring rijker zijn. Ja, ik vond het een hele bijzondere, maar ook wel een hele leuke ervaring. Je gaat hier om met dementerende bewoners. En als je dan ziet dat je dan zelf eigenlijk in die rol zit en dan denk je, nou, ik moet rollen nemen. En eigenlijk is dat ook niet zo, want door die simulator krijg je het gevoel dat er echt dat je een wereld instapt waarvan je ook niets weet. Nou, je komt binnen in een keuken eigenlijk en je loopt met een boodschappentas rond. En dan krijg je wat opdrachten dat ik die op moest ruimen. En je trekt de koelkast open en denk, oh ja, er staan al 6 pakken melk. Dat is nummer 7. En eigenlijk door die handeling had je echt zoiets van, oh ja, ik heb dus eigenlijk geen grip. Alle keukenkastjes trok ik open, want welke was nu die koelkast? Dat wist ik niet. Hè, soms denk je als gezond mens eigenlijk heel bewust. Maar doordat er zoveel situaties door elkaar heen gaan lopen, denk je, ja, zo is het dus ook voor een dementerende. Dat je heel snel de draad kwijt bent van het verhaal eigenlijk. En is het volgens jou wel een goede keuze voor andere zorginstellingen om deze test met die simulator over te nemen? Ja, zeer zeker. Waarom? Je wordt je bewust. Het deed ook wat met mij, hè, van hoe gaan we om met mensen. Een voorbeeld was over post. Dochter kwam binnen, had de post gehaald, ging de post doornemen en moeder kreeg die hele post niet te zien. Nou, dan is post voor mij heel belangrijk. Toen dacht ik, ja, kom op, hey, ik wil die post zelf hebben. En wat ik daarmee wil aangeven is dat we heel snel iets voor een ander doen. Hè, dat doen we uit een goed hart, met de hele goede bedoelingen. Maar bewoners hebben hun eigen regie. En wat ik daarmee aan wil geven, als post zo belangrijk voor mij is, wil ik ook die post zelf in handen. En ik wil het zelf lezen. En niet dat die zorg overgenomen wordt. En dat is voor mij wel heel duidelijk de boodschap die in die simulator was. Van ja, houd mensen hun eigen regie. Ook al zijn ze dementerend.